Dag allemaal. Vandaag op Moederdag wil ik een kleine korte meditatie met jullie delen. Deze keer gaan we niet op reis naar de naamloze moeder, maar zal zij tot bij jullie komen. Zoals altijd, zoek een plaatsje en een moment, misschien later op de dag, waarop je rustig en ongestoord enkele minuten voor jezelf kan nemen om van dit moment te genieten. En ga dan zitten of liggen in een comfortabele houding. En wanneer je goed zit of ligt, sluit je je ogen. En leg je hand op je hart. Want de reis die jij nu gaat maken is gewoon van je hoofd naar je hart. Leg je hand op je hart zodat je voelt hoe die ruimte daar je heel warm wil ontvangen. En dan halen we een paar keer diep adem in en uit. En in en uit. En in en uit. En alle spanningen en zorgen en stress die je mogelijk hebt, valt van je af. En je bent gewoon in de stilte, in de warmte van je hart. En dan ineens voel je een aanwezigheid. Een aanwezigheid die ontzag inboezemt, omdat ze zo groot en krachtig is. En ze vult je hele hart. Het is de naamloze moeder die in jouw hart is gedaald. En van daaruit omhelst ze je. Ze houdt je in haar armen. Gewoon, stil, laat ze jou haar liefde voelen. En je voelt je zo geliefd, beschermd, vastgehouden, begrepen, gehoord en gezien in haar armen. En dan ineens wordt de hele ruimte rond jou gevuld met een regen van bloemetjes. Bloemetjes in alle kleuren, veel meer kleuren dan wij met ons naakte oog kunnen zien. Glinsterende kleuren, kristallachtige kleuren. Mooie bloemetjes dwarrelen om je heen. Geschenk van de grote moeder, de naamloze moeder. En zij vertelt je dat wij allemaal deze essentie van moeder, van moederlijke liefde in ons dragen. Wij allemaal, of we nu jong zijn of oud, of we nu man zijn of vrouw, of we nu fysiek moeder zijn of heel wat kinderen hebben die geboren zijn gewoon uit onze creativiteit. Of we moeder zijn voor mensen in onze omgeving waar we niet fysiek de moeder van zijn. En zeker ook of we man of vrouw zijn, ook mannen dragen die vrouwelijke, moederlijke energie ergens in zich. En ze zegt je, jij kan moeder zijn voor de hele wereld, voor al wat is. Je kan moeder zijn voor een vreemdeling, al is het één moment. Je kan moeder zijn voor je eigen kinderen. Je kan moeder zijn voor jezelf, je innerlijke kind.
Je kan moeder zijn voor je creaties. Je kan moeder zijn voor de dieren, voor de planten, voor de vogels en de vissen, de natuur. Voor alle wezens die we zien en die we niet zien. Wij kunnen daar allemaal de moeder voor zijn. En jij bent een moeder. Jij draagt die essentie in jou van moeder zijn, van liefde zijn, onvoorwaardelijk en in wijsheid. Wees nu moeder voor al wat is, verantwoordelijk, liefdevol, onvoorwaardelijk. In wijsheid. En die wijsheid is dat je jouw kinderen of wie dan ook voor wie jij moeder bent, dat je die ziet en hoort, dat je ze lief hebt, dat je er bent, dat je luistert, maar dat je ze vrijlaat om hun eigen pad te gaan. Op hun eigen ritme, in hun eigen tempo, helemaal vrij. En jij houdt ze gewoon in die energie van liefde. Dat is moeder zijn. En dat kunnen we allemaal. Een kindje kan moeder zijn voor een ander kind, voor een diertje, voor zijn ouders soms. Iedereen draagt die energie. En de naamloze moeder vraagt jou om nu in deze tijden die essentie van moeder zijn, te zijn en uit te dragen in de wereld. Wees een moeder, zegt ze, in eerste instantie voor jezelf. Voor jouw eigen innerlijke kind. En jij neemt je innerlijke kind bij de hand en jullie dansen door een bloemenweide. En hier is alleen maar vreugde en liefde. En dat is de essentie. Wees een moeder. Jullie allen, jong of oud, man of vrouw, met of zonder fysieke kinderen. Wees het voor jezelf en draag het uit in de wereld. En de naamloze moeder dankt je. Zij dankt je. En zij houdt je voor een laatste omhelzing. En dan ben je alleen in je hart met dit gevoel van liefde en van vreugde. Je kan nog even, of hoe lang je wilt, in deze energie blijven en dan terugkomen op je eigen tempo, in je lichaam, op de plek waar je je bevindt. Maar draag die essentie mee met je door de dag, door deze moederdag. En als het in je gedachten komt, laat het een glimlach op jouw gezicht toveren. Ik hoop dat dit korte moment, deze 10 minuutjes... jullie vreugde hebben gebracht. En dat we allemaal samen moeder zullen zijn voor deze wereld. Wij allemaal. Jong en oud, man of vrouw, maakt niet uit. Dank je wel om hier te zijn. En tot de volgende keer. Ik hou van jullie.